bezemscherp? Ik zie wel eens. Ja. Na al die jaren dat hij bezig is, we zijn al even bezig met Paul Kusters, ook met Toos en Henke. Nog altijd er zitten echt nog altijd briljanten bij. Maar, ik laat dat niet voor niks zien, het is vandaag dus Burendag. Laten we nou net hier in Voorsje. Tenminste, ik kan me niet anders voorstellen dat het voor de Burendag is. Kijk. Ja. En de slimste, deze zit er op de rollator, weet je wel. Dat is de iets met de beste stuurlui. Hier een halfeestje in de straat. Het is veer geworden. Deze kant. Gaan ze nou allemaal rennen? Die vrouwen, gaan ze achterna, die gaan allemaal rennen. Oh, die denken van ik heb de hoorn in goed zitten. Ja, maar kijk naar soms. Ik heb een vraag en afhankelijk van het antwoord zien we of direct weer weg of we blijven nog even doorkletsen. Is dit voor de Burendag? Ja. Ja. Nou, dan blijven we nog even. Ja, jongens. Hoi. Hoi, Leo. Eve. Hallo, Randy. Evelien. Randy. Evelien. Evelien. Ja, Maar hier zit Eve. ja, dat moet wel. Ja, maar we kennen ons nog niet, dus ik had het dan bij Ja, Evelien. hè. nou, kieken we straks of Ja. het even mag weer. Is goed. Evelien, ik ben natuurlijk hartstochtelijk fan van Lewis Hamilton. Niet gans, niet gans. Niet gans, nee. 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 Vanmorgen al vroeg opgestaan. Ook niet. Niet! Nee, mijn man wel. Maar ik ben Wat, later... wat is dit dan? Ja, dat loog toevallig door en ik had het koud. Ik denk, doe het maar. Briljant! Ja. De halen we erin. Is dat eigenlijk van die? Ja, maar Ja. werkjaarsgehoor. Oké, maar geen huur ben jij? Ja. Ja, volgens mij wel. Ja? Hoe lang ziet gaan een setje? 7 Oh, uur. 7 uur. Oké. Ja. Nou, het bevel nog altijd goed, volgens mij. Anders bouwen ze Ja. samen geen tandel. Nee, dat trekt ze maar. Nee, dat is wel zo. Toch raar voor. Ik zei net niet zo voor Volgende beste maar. stuurlui, maar die hiet er tussenuit. Maar deze, Ja, het geholpen hier met de tenten. kijk, had je goede tips? Ja, ook goede tips. Ja? Kijk, die andere vrouw die zit weg. Hè. Iedereen is weg geweest. Moet dat allemaal op? Vanavond? Ja, maar we zijn gelukkig niet met ons drieën. Dus dat is... Nee. Dat is wel met 30 mannen. Dat 30 man. 30 mannen. Ja, dat Kijk, komt dat is eigenlijk nada. wel, dan voor het daar. Oké, We wonen nu sinds een jaar of 5 wonen vrij. ja. En sinds de tijd organiseren we eigenlijk met de school. De grondschot pakken ze eigenlijk gewoon samen. Dat is heel leuk. De stiefzoontje van mij is deze ook en ik heb daar de ganse slaatje op zitten. En ja, dat is leuk. Wie al Ja. is er? De DJ. 16. 16. Ja, Dus dat is ten dienen. Dat is mijn zoon. zinnen. Ja. Wie had er? Antoine. Antoine. Ja, als ze hem beter kent, moet ze ook Twan zeggen, maar Oké. dat kieken voor zo nog. Is het dan DJ Twan? Of Dat, het- ja, denk ik. Het er nog geen artiesten Ja, aan? de Nog camera niet. met de Dat is hem! Dat is het. Goed zat, de camera. Dat is die trots van. Hij is al een keer bij jou tropje weg. Hij had met de armen van de mannenkoer, de beslikte Marktkoer. hij had hem met gezongen. En wanneer wordt het? Boah, dat weet ik niet meer. Hier in de carnaval. carnaval hier in een dorpshoes. Ja, maar nemen we dat zo een keer met doen. Ja, ook al een keer met rug op de film. Met onderweg? Ja, met wie St. John was dat. Wie het St. John met de burgemeester waar dat gaat. We hadden over die Ja, voor het cybercriminaliteit. Maar was dat met onderweg? Ja, dat Nee, dat weet ik niet. Oh, nee, dat weet ik niet. Ik heb Nee, dan denk ik dat. Maar dan... Knip dat er maar goed. Hey, maar die best een DJ vanavond. Ja, als het goed is wel hè. Ja. Dat is die grote passie. Ja, ik ga heel voorsje met laten genieten van de muziek hè. Kijk. Zit ze toevallig ook in een carnavalsgroep? Ja, nee. Dat is ik voor het nee. geluid op de wagen zorgs of zo? Nee, dat niet echt. We zitten meestal wel met een vriend van mij, ik zitten we samen de installatie op de wagen, maar
Dat is het dan nog wel. Maar de draai zal op feesten en zo en... Ja, je kent me altijd boeken, hè? Dat hebben we gevonden, Want ik vroeg net een man, wat is die artiestennaam? Is dat DJ Twan of... DJ Huub. Huub, dat is... Ja. Ik kijk naar hem en als we het over Huub hebben, dan hebben we het meest over Huub. Dus als het goed is, dan wordt er goed gedronken op die feestjes, Ja, zoals dat- ik draais. Ja, dat moet wel, anders is er ook niks aan. Maar vertel even, Antoine, of mag ik Twan zeggen? Ja, mag niet goed. Oké, Wat Twan. voor, ja. Maar we kennen elkaar nou toch al zo lang. Ja. En goed. Waarom Huub? Ja, dat is beroepsgeheim. Moest je alles verklappen, hè? Dat is spannend dat ze die boeken hebben. Ja. Ja, precies. Ja, nee, dat maar is dat is slim, jong. Want lui die dich dan willen boeken, die willen allemaal natuurlijk. Dan weten Waarom Huub? van waarom Ja. Huub. Ja, daar komt je maar op een manier achter, hè. Ja, ik kan het echt wel uitleggen. Voor een keer bij een feestje van een vriend van mij. Ja. En hij had te veel gedronken. En toen moest ik spugen, zeg maar. En toen was het zo van Bewijsmateriaal, bewijsmateriaal. Dat is 16, hè? Dat is tik hem aan. En daarom En door Huub? DJ Huub, ja, ik vind hem briljant. Ja. Een feest is geen feest als DJ Huub niet is geweest. Ja, precies. Ik zie het zo op het busje Ja, stond. die houden we Of op de- erin. Ja, daar hadden we erin. Goh. Hey, en, Een ja. makker altijd zijn podium, makker altijd met de afkratten. Dus we hebben achterom gewoon 18 lege afkratten staan en makker dat zijn podium. Ja, Waar dat- doen we de ja, moet veel installatie podium, op hè. zitten? nee, te druk daarna meer nemen nou, want dan krijgen we hebben weer die een weer klap in de knippen, hè. nek van de... Oké, dus een podium. Dus Ja, hoe dat was doet. dicht dan opstijs? Nee, met de DJ-boot, zo noem ik de hem. DJ-boot. Ja, dat is ook dat zo, is dat, dingen, daar staan dan al die mengpanelen op en zo en al dat andere technisch gedoe. Oké. Wat is die grote voorbeeld als we het toch over DJ's hebben? Ah, dan denk ik toch wel bascreme als hoe doen daar. Alias Frans. Ja, bedoelt je ja zo? Ja, van buren of zo. Tiesto of Armin van Buren of zo. Oké, en waarom de kregels zo donder? Ja, bascreme als maakt altijd het feestje. Altijd Oké. een feestje maakt hij, dat is altijd lachen met hem. Oké, is dat een kameraad van u? Ja. Geweldig. Is het als hij achter de microfoon zit, is het dan ook dikke pret? Ja, meestal wel. Ja? Ja, maar we pakken hem ook wel eens af, want dan willen we weer oog. Dus, Ah, oké. Maar dan ga je de meeste foto's voor zingen, dat Ja, meestal ja. later op de oren zo. weet je. Dan ga je dat dan zingen? Nee, Dan 4 zingen en dat dat wil ja. veel zingen. Ja, ja. Op het einde zing ik meestal, dan zal er nu weer naar huis moeten gaan. hè. Oké. Niet te veel meer over DJ Bas, want ondanks de leuke naam moeten we eigenlijk niet te veel reclame voor hem maken, want ze moeten dik boeken, hè Huub? Ja, dat is waar. Hey, vanavond dus 30 man. Ja, nu vanmiddag al 2 uur. Ja, 30 volwassenen, We 16 beginnen om 2 kinderen. uur. Oké. Omdat we ook veel kinderen erbij hebben. Zo van, ja, dat Die gaan toch vlug naar Springkussen. bed, zien kleinkinderen bij. Dus krijgen ze direct nog een springkussen. En gaat spelletjes. Oké. dure auto. En dan hebben die lekker lol gehad. En dan kan... Moest ze dan een vergunning aanvragen? Ja, Ja? even. Oké. We hebben wel die borden gekregen van de gemeente. Alle bij de kant Dan, afgezocht. een springkussen komt dadelijk en oud-Hollandse spellen en de frietenwagen komt, Isco-wagen komt. Dus Er geen komen barbecue? nog van die instantjes komen Nee, maar dan moesten we met, iemand vinden die de ganse tijd dat vlees wil draaien. Nee, dat wou we niet. Kijk, Nee. dit is gewoon van een paar uur, de bestaan, dan nemen we alles met en je kan eten. Handig. Barbecue is, ja. En iedereen duurt een bijdrage? Ja, we hebben allemaal een kleine bijdrage. We hebben dit jaar nog veel, ik geloof dat we... Schrap, ja, wat? Ja, schrap, ja, Zelfs met de burendag hebben we burendag gekregen. hebben we nog een kleinigheidje donatie gekregen, dus gekregen. donaties gekregen, dus dat kennen we wel. Ja, zonder nog merknamen te nemen. Burendag. Dat moet je als meester allemaal loes van halen. Maar Van helemaal. daar heb ik het.
Daar heb ik inderdaad wat over gehoord. Dat als ze zelf initiatieven ontplooien om de buurt een beetje bijeen te krijgen, dan kan ze... Dan Moet kan wel ze deze dag zijn. 23 september worden dan Ja. dingen. Ja. Ja, want dan komt je veel denk ik, of niet? Nou, Ja. nee, maar eerlijk Eerlijk hoor, zei hij. wij zei je, voordat we op pad gingen, zeiden we nog van, want toen zei je even niks, zei van het is vandaag de burendag. Ik zeg, dan moeten we eigenlijk ergens, als we ronde 3 zien, een initiatief tegenkomen. We reden hier net langs, ja die tent die kent ze niet missen. Nee. Dus, nou ja, En die Vaasje. Vaasje, einde van de wereld ongeveer. ja, je komt van het noorden. die neem je woord, hè. Nou, maar ja, zo'n klein dorpje eigenlijk. Hè. Maar een van de leukste onderwegs ooit, die hebben we ooit hier met de kindjes, die hadden een hut gebouwd. En, leuk. ja, wel leuk. Ja. Ja. Ja, een van de kindjes van Wendy de Kat. Ja, was ja, dat. heb ik ja. gezien. Dus ik wens ook een Ja, jongen, enorm bedankt. leuke avond.